Begin april waren er nog mannen van actie vieren een sociaal akkoord sletten. Daarin werd opgepraat dat de 34 werknemers 6 maanden salarissen mooi krijgen en €2000 voor het ziekje van oorwerk. Dat plan hadden werknemers juist er afgewezen. En dat betekent dat elk sociaal plan nou definitief van tafel is. Het is een domper voor de mensen, je mag het al hier even relativeren. Maar uiteindelijk zijn we toch wel weer onze gezicht inletten. Kijk, richting directies zijn we duidelijk aan dat we dit net accepteren. Op een staking, maar dat had ontnood aan niet opsmieten. Nee, het is moeilijk, maar aan de andere kant, wie zegt eigenlijk van jongens, we strijden net alleen voor het geld, we strijden voor onze principes. En als we verliezen, als we voor onze principes strijden, dan geven we heel veel. Of maar we daar zelf voor inleveren. Met nieuwe acties willen de werknemers haatconcern Sevro duidelijk maken dat Prins Dokkum iepen blauwe mat. Dat kunnen stakingen, werkonderbrekingen, publieksacties, alle vormen zullen weer op tafel komen. Publieksacties, wat denk je dan om? Dat we aandacht vragen bij evenementen voor uw zaak en dat de uitdaging gaan. De directie zou geen enkel begrip te hebben van nieuwe acties, want het bedrijf zo'n januari dit jaar al zo'n 100 ton verlies maken gaan zoeken. Nou er mogelijk juridische stappen naam worden, viel de directie niet meer van financiële compensatie. De werknemers ruchten gaan nou op uitkeringsinstantie UWV, die beoordelen zal of er wettelijk geen fouten maken binnen, troch Prins Dokkum.